Hallo iedereen, vandaag ga ik het hebben over Weispring. Dus Weispring is ontstaan in 1901 met maar 6 werknemers bij de opstart. Het is een naamloze vennootschap. Het behoort tot de meubel- en decoratiesector en het is een beddenfabrikant. Deze naamloze vennootschap is opgericht op 30 april 1991. De garage heeft 3 activiteiten. Met als hoofdactiviteit natuurlijk het verkopen van wagens. Daarnaast repareren ze ook wagens. En enkele interessante cijfers uit 2012. De omzet was bijna 400 miljoen euro. En de bedrijfskosten bedroegen bijna 425 miljoen euro. De grootste bedrijfskosten waren het aankopen van handelsgoederen, het aankopen van diensten en diverse goederen en de personeelskosten. De rentabiliteit van het bedrijf is bijna 4%. Dus de rentabiliteit wil zeggen de winstgevendheid. Ik ga het nu hebben over de marketingmix. The main product is clothing, even though the main customers are females. They also sell menswear and kids clothing. The other products are shoes, handbags, accessories and perfumes. The clothing lines are made out of high textile quality and designed carefully. Ils font aussi des promotions par magazine. Par exemple, les promotions chez Castromania sont faites via les salons Auricatel et Aurica Expo. Et la chronique fait aussi des promotions via des salons spécialisés comme Batibor et Journée du Béton. Plaats. Blank heeft een heel goede ligging, aangezien het zich in het centrum Overijssel bevindt. Het gebouw staat ook recht tegenover de speeltuin van Overijssel, dus het is een goede plaats voor ouders van jongere kinderen om iets te gaan eten of iets te gaan drinken. Ook is er veel parkeerplaats en de Blank is gemakkelijk te bereiken met openbaar vervoer. Maintenant, je vais terminer en français pour la promotion. Donc, comme chaque année, Crossword participe aux soldes de saison. Parfois, vous avez aussi des promotions pour les fins de série. Sinon, si vous êtes client régulier, vous avez droit à une carte de fidélité qui vous permet d'avoir des réductions sur un prochain achat, par exemple. Sinon, niveau publicité, si vous avez plus d'informations, enfin, si vous cherchez plus d'informations, vous pouvez toujours aller sur le site de Crossword ci-dessous. Voilà, c'était ma présentation. Merci pour votre attention.